Door de huistekort en de vele mensen die dus iets zoeken, inclusief de expats, zijn de dure fancy appartementen in opkomst. En die drijven eigenlijk alle creatieve, niet-commerciële dingen uit het centrum, wat ontzettend jammer is. Dat is echt jammer dat het centrum echt alleen maar commerciëler wordt met winkels. Het is zoveel mooier als een centrum meerdere facetten heeft dan alleen maar winkelen en commerciële instellingen.